Het gaat behoorlijk slecht binnen de Centrale Bank van Suriname. Volgens Aziz Kumar Gayadin heeft de moederbank ook een bijdrage geleverd aan de stijging van de wisselkoers. Met de openmarktoperatie is er extra SRD in de samenleving gepompt, waardoor de koers nu een hoogte heeft bereikt van ongeveer 4 SRD voor 1 US dollar. Tot deze conclusie kwam de fractieleider van de VHP, Aziz Kumar Gayadin, vandaag in de Nationale Assemblée. Zijn conclusie herleidde de politicus naar aanleiding van de maatregelen die de moederbank heeft genomen om het vraagstuk van de wisselkoers aan te pakken. Gayadin hield de president voor dat de aangekondigde intenties van de regering om de wisselkoers te beteugelen niet zonder meer met de moederbank gedaan kan worden. Er zijn eerder al maatregelen aangekondigd, maar tot nu toe hebben deze maatregelen niet het gewenste resultaat opgeleverd. Het parlementslid verwees naar de openmarktoperatie die juist ervoor heeft gezorgd dat de koers is gaan stijgen. Voorzitter, wanneer hier in het parlement anderhalf jaar lang al wij aangeven dat aanpak van openmarktoperatie verkeerd aan toe gaat. We zeggen niet dat openmarktoperatie niet goed is en niet kan. Maar zoals het aangepakt werd vanaf het begin, dat het verkeerd aan toe ging, is er niet opgetreden. En nu merken we hoe geweldig deze operatie heeft gezorgd dat enorme hoeveelheden, geldhoeveelheden, zijn vastgehouden, ja nu bijkans 4,2 miljard. Maar de koers is dan ook constant gestegen. In de opgenomen maatregelen van de president staat opgenomen dat de centrale bank verstrekt moet worden om het gewenste doel te halen. Gayadin maakte duidelijk dat er geen versterking nodig is. Hij vindt dat er genoeg deskundigen binnen de bank aanwezig zijn die hun werk gewoon naar behoren moeten doen. Na de mislukking van de openmarktoperatie is de bank bezig om andere instrumenten in te zetten om de koers te beteugelen. De fractieleider vroeg zich af, als men aan natte vingers werk doet of als men bezig is te experimenteren met de belangen van het volk. De bank is niet in staat controle uit te oefenen op geldwisselkantoren en banken over de koersbeheersing, voegde het DNA-lid aan toe. Nu, na deze ellende, wenst men te praten over andere beleggingsinstrumenten en bijvoorbeeld weer het uitgeven van provisiecertificaten. Voorzitter, ook hier wens ik mijn kanttekeningen te plaatsen. Er zijn aanbiedingen gedaan waarvan ik zeker weet, bijvoorbeeld uitgifte van goudbullions, waarbij waardevast dekking aan de orde komt. En het is niet nieuw, voorzitter. Wereldwijd zien wij dat de BRICS-landen en andere landen overstappen tot dit soort modellen. Maar er komt geen besluit. De zaken liggen, geloof ik, vanaf 2015 daarna weer herhaald. Nog vorig jaar herhaald bij financiën, bij centrale bank, andere instituten. Maar het ligt in de besluiteloosheid dat zaken niet gerealiseerd kunnen worden.